Hartelijk welkom bij het muziekuurtje voor juni. Hierin besteden we aandacht aan de apostolische muziekcultuur in de achterliggende 100 jaar. Deze maand hebben we als thema Hemel op aarde, waarbij we nagaan hoe in de loop van de tijd de eindigheid van het leven werd beleefd. In het openingslied Hemelvrede wordt gezongen over rust en vrede als een hemelse vrede na zorg en smart. Het zijn restanten van een sterk apostolisch geloof in een koninkrijk der hemelen na de dood. Veel liederen uit de tijd voor de Tweede Wereldoorlog verwijzen daarnaar. Zoals het lied De liefde des vaders onttrekt mij aan de aard. In 1933 luidde het vierde couplet: Ja, weet dan, o aarde, ik ben slechts uw gast. Behoud uw vreugde, zij baart mij maar last. Mijn eeuwige bestemming trekt dagelijks mij neer. Een godskind te worden is wat ik begeer. Hetzelfde gevoel komen we tegen in het lied Kom thuis, God is uw vader, waarin het ontvlucht het aards gedruis erop wijst dat met thuis niet de potkachel, maar het hiernamaals wordt bedoeld. Ik ben zelf geboren in 1964, dus dat geloof heb ik nooit gekend. Toch is het fascinerend dat veel verwijzende teksten in de jaren 70 en 80 van de vorige eeuw nog voluit werd gezongen, terwijl het geloof in een leven na dit leven al vrijwel was verdwenen. Thank you.
Met de tekst God onze Vader werd de apostel vaak begroet bij binnenkomst in een gemeenschap. In 1933 heette het Heer onze Heiland en werd er gezongen Gij bereidt reeds op aard ons een plaats in uw rijk. Later werd dit Gij onthult door uw woord onze taak voor uw rijk. Nog ligt de dag der genade. Wat natuurlijk verwijst naar de dag des oordeels en het eerstelingsvolk dat genade zou ontvangen. Ook het lied Mij is genade wedervaren verwijst naar het hiernamaals. In 1933 werd nog gezongen Wijl Jezus heden voor mij leeft. Ik mag als Godskind nu ervaren dat dood en hel voor hem beeft. Thank you.
Sommige liederen, die velen vertrouwd in de oren klinken, worden ook nu nog in de oorspronkelijke tekst in de Nieuwe Apostolische Kerk gezongen. De volgende liederen zijn prachtig in het Engels van de Zuid-Afrikaans Nieuwe Apostolische Kerk. Make Me Pure, met in het Nederlands Leid mij hemelwaarts, o Heer. En Lord, Make Me Strong, met Leer mij overwinnen wat mijn ziel nog aan de aarde bindt. God my soul from evil.
80 een aantal oude liederen op nieuwe teksten zong. Maar ook in deze nieuwe teksten was de verwijzing naar het hiernamaals nooit ver weg. U hoort achtereenvolgens Gij Bethanië, Gij Vredeswoning, veel gehoord op de altviool, en Ik roem in het leven. In het laatste werd gezongen Het eeuwige leven wordt slechts gegeven daar waar de apostelen zijn op de aard. Thank you.
Een ander lied dat het bejaardenkoor zong was Wat zoete troost wacht ons. Met in de oorspronkelijke tekst Hij voert ons doelbewust naar het land van eeuwige rust. U hoort een orgelimprovisatie van René Witte. Vanaf 1946 werd er definitief afscheid genomen van het geloof in een hiernamaals. In sommige lieden werd dit expliciet verwoord, zoals Almacht Gods, met niet het zwaartepunt naar later op een eeuwige zaligheid, en in Leven is geven, met de tekst Moet ik schenken en niet denken aan mijn eigen zaligheid? Oh.
Van veel liederen werd de tekst aangepast, zoals van het lied Ere zij God, waarin het in den hoge werd vervangen door in het hoogste. Meestal luisteren en zingen we dit loflied met de kerstdagen, zo rond de kortste dag van het jaar. Maar voor deze compilatie luisteren we naar Ere zij God rond de langste dag van het jaar. Soms werden de teksten herschreven wanneer de teksten niet meer overeenkwamen met het actuele geloof. Maar ook dan bleven de hemelse verwijzingen nog lang nazingen. Zoals in het derde couplet van Geef mij meer van uw geest, Heer. Dat begon met Wil dan eeuwig in mij wonen, maak me gans van zonden rein. Dat laatste werd dan Maak mij in mijn denken rein. Van de tekstwijziging is het lied O liefde gouden zonneschijn. Daarvan luidde het tweede couplet voor de Tweede Wereldoorlog. Die zing ik hem mijn jubellied reeds hier in het tranendal. En eeuwig als in heerlijkheid hem eens aanschouwen zal. Dat werd, die zing ik hem mijn jubellied, God komt als mens nabij.
Met hart en ziel, zolang ik leef, stel ik mij aan zijn zij. In veel liederen klinkt, ook nu, een sterke verwijzing naar een hoopvolle toekomst en de wil om daar ook zelf aan bij te dragen. Maar vaak worden daarbij nog uitdrukkingen gebruikt die verwijzen naar het geloof in een eeuwig verblijf in het Koninkrijk der Hemelen. U hoort nu het mannenkoor in Aan de grens van mijn kracht, prachtig gespeeld op Hobo in Perth, en het zangkoor in Van levenscel tot godsorgaan. In dat lied wordt ook gesproken over een nieuwe hemel en een nieuwe aarde. Thank you.
Het vroege geloof in een leven na dit leven heeft zich de afgelopen eeuw ontwikkeld tot een eigentijds geloof in een hoopvolle toekomst en de overtuiging dat we daar zelf een belangrijk aandeel in kunnen hebben. Daarom tenslotte twee liederen die het geloof in de kracht van de liefde en het vertrouwen in de toekomst onderstrepen. Eerst uit het paasdrieluik van Hans Reinold en Raymond Stoop, De Opstanding, met aan het slot de zin: het licht van liefde is gebleven, het zal er zijn als wij er zijn. Wat mij betreft een meesterlijke omkering waarbij de opstanding na de dood is geworden tot een opstanding in de levenden. In dit uur hebben we geluisterd naar liederen die zongen van een sterk geloof in een leven na dit leven. En de daarbij behorende hoop op goddelijke genade om zo in de hemel te komen. De laatste jaren zingen apostolische over de wens dat de hemel zich nu al tussen mensen manifesteert. Het levert een actieve houding op om er zelf aan de mooie wereld bij te dragen. Met armen zo wijd als de hemel. Dat dan weer wel. De video's waren weer van Rob Buitenkamp en Rob Tijdeman stelde het programma samen. Rob Tijdeman en Rob Does schreven de teksten en Rob Does sprak de tekst in. Klaus de Bes maakte er technisch weer een mooi geheel van. We eindigen met het slotkoor uit de kantate Eeuwige Schepping uit 1984. Met aan het eind ook weer die verwijzing naar een nieuwe aarde. De nieuwe dag die ik begroet zal dan vervuld zijn van Gods gloed.